Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. Na afloop, na de reclame, gaan we ook nog even iets verder dieper in op de excuses die koning Willem-Alexander heeft aangeboden en hoe die gevallen zijn op Curaçao. Maar eerst het belangrijkste nieuws van vandaag. Vissers gebruiken te veel water. Een opmerkelijk bericht vandaag in de Extra, omdat volgens het ministerie van Gezondheid, Natuur en Milieu op verschillende plaatsen waar gratis water en stroom voor lokale vissers is te halen, het gebruik uit de pan rijst. Er wordt veel te veel gebruik van gemaakt en men vermoedt dan ook misbruik. Het gaat onder meer om de havens voor vissers bij Caracas Bay, Piscadera en bij Macola. Het gaat nu gebeuren dat er bij de portier een kraan komt waar de vissers water kunnen halen en niet meer zonder toezicht. Anders is er dadelijk geen geld meer bij Agrarisch Visserijbeheer. Dat is de organisatie die hiervoor verantwoordelijk is. Excuses koning is wereldnieuws. U zult het niet ontgaan zijn. Afgelopen zaterdag heeft koning Willem-Alexander zijn excuses aangeboden voor de rol die Nederland heeft gespeeld in de slavenhandel. Hij zei dat met hart en ziel te betreuren en bood zijn excuses aan. Hij ging nog een stap verder en vroeg vergiffenis, omdat zijn voorgangers, onder meer de stadhouders en de vroegere koningen, niets hebben gedaan om dit leed te verminderen. Hij vroeg vergiffenis en zijn excuses zijn wereldnieuws geworden over de hele wereld, onder meer bij de New York Times, maar ook bij de Britse krant The Daily Mail. Allemaal schreven ze over de excuses van de koning. Samen werken we aan de opbouw van dit land, dat zei minister-president Gilmar Pik-Pisas. Hij hield na de excuses van de koning en na onder meer de toespraak van de Nederlandse minister Ernst Kuipers en de Curaçaose minister Van Heydoorn ook een speech op het Brionplein. En daarin gaf hij aan dat we als Curaçao samen moeten werken. Hij vond het belangrijk dat er excuses zijn gedaan. Zo noemde hij de excuses van Nederland een historisch moment en een erkenning van het leed en lijden in het verleden. Hij roemde ook de roep om vergiffenis van de koning. Dat waarderen we zeer. Nederland heeft volgens hem moed en verantwoordelijkheid getoond om pijnlijke zaken uit het verleden aan te pakken. En hij noemde de excuses een belangrijke verandering in de relatie tussen Curaçao en Nederland. Maar nu moeten we gezamenlijk werken aan de opbouw van Curaçao. De verdere opbouw van Curaçao, aldus minister-president Pisas. Monument bij Tula Museum. Na de ceremonie op het Brionplein vond er later zaterdag een bijeenkomst plaats bij Museo Tula. Daar werd onder meer een nieuw monument onthuld. Het gaat om een monument waarbij onder meer de namen van de 148 personen worden genoemd die hun vrijheid verkregen op Landhuis Knip in 1863. Er is ook een tentoonstelling geopend en op die manier draagt het Tula Museum bij aan de herdenking van 160 jaar afschaffing van de slavernij en de verdere stappen die we moeten ondernemen. Gestolen auto teruggevonden, dat is een heel ander verhaal. Maar voor een chauffeur op Curaçao begon de week zeer slecht. Zijn auto werd vannacht bij Salinha gestolen en om 6 uur in de buurt van Cerulora-weg teruggevonden. Maar de auto, het gaat om een Kia Rio, is flink geplunderd. Er zijn allemaal onderdelen uitgehaald die waarschijnlijk gebruikt worden door de dieven voor een andere auto. Maar binnen zeer korte termijn raakte de chauffeur dus zijn auto kwijt en heel veel onderdelen van de auto. Dan gaan we naar de zaak Bucci. Die gaat inhoudelijk behandeld worden op 27 oktober. Dat heeft de rechter afgelopen vrijdag bepaald. Bucci werd vorig jaar december op Curaçao doodgeschoten. Er staan 2 mannen voor terecht, 1 familielid en een kennis. Die 2 in de rechtszaak tijdens de proforma zitting schoven de schuld op elkaar tenminste. De ene verdachte zei dat hij niet de indruk had dat ze Bucci zouden gaan vermoorden, alleen maar een ketting van hem wilde stelen. De tweede verdachte liet weten in de rechtbank dat de andere man de waarheid niet sprak. Hij wil daar een verklaring over afleggen. Het wordt kortom bij de inhoudelijke behandeling op 27 oktober
Een bijzondere zaak, maar vooral natuurlijk een zeer treurige zaak. Bootsy, de rapper, werd doodgeschoten in zijn eigen auto. Hij woont in Tilburg, maar hij was op Curaçao voor een concert. Er is ook Zoom-contact geweest tijdens de rechtszaak afgelopen vrijdag met de moeder en de vrouw van Bootsy, allebei in Nederland. Kitesurfer gewond geraakt. Ook een treurig bericht. Bij Sint Joris Baai is een kitesurfer gewond geraakt. De ambulance moest erbij komen en hij moest naar het ziekenhuis worden gebracht. Op de beelden ziet u deze prachtige sport, mag ik wel zeggen. Maar u ziet het ook, het ziet er gevaarlijk uit. En als er iets gebeurt, dan heeft dat misschien meteen grootse gevolgen. De man wordt nu behandeld en wordt ook nog gekeken of er iets misgegaan is. Of dat het gewoon een sportongeval is. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan even over naar de reclame en dan zijn we zo bij u terug. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanya yamada. Kuta bisabu, kubota ganadona di e back to school package, incluyendo laptop, wifi dongle di Digicel, ku anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 floring of mas, of na Subway pa 5 floring of mas e llena bodatos nang patras di bobon e deposite de nos back to school raffle box. Pa mas information, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC, Pizza Hut, Subway, Itapirama. Excuses, vergiffenis zelfs van de koning. Daar is lang naar uitgekeken. Maar wat nu? Daarover spraken we met Gibi Basilio. Hij is namens het platform Slavernij en Eerherstel voor de Slavernij jarenlang bezig met een vervolgstap. Wat moet er komen? Er moet excuses komen en er moet verder gewerkt worden. Hij heeft daarvoor ook dat rapport Ketenen van het Verleden geschreven, wat uiteindelijk de aanleiding is geweest dat Nederland, eerst Mark Rutte, de minister-president, en nu de koning hun excuses hebben aangeboden. Alle tijd dus om met Gibi Basilio te spreken. En we vroegen hem hoe hij terugkeek op deze historische zaterdag. Ja, allereerst natuurlijk de context. Ik kijk eerst terug natuurlijk op 19 december 2022. Dat eindelijk na 159 jaar na afschaffing van slavernij de Nederlandse regering, Mark Rutte als premier, erkend heeft dat er een misdaad gepleegd is tegen de menselijkheid. Met ook aangegeven in verschillende voorbeelden, heel concreet. Excuses heeft aangeboden, een komma geplaatst heeft van mensen en nu gaan we bezig met verzoening en herstel. Ja. En na 160 jaar afschaffing slavernij, 1 juli 2023, Willem-Alexander als koning, als staatshoofd, prima heeft afgerond dit hoofdstuk. Want iedereen was van prima, dankjewel Rutte, maar waar blijft de koning? Ja. En nu 1 juli 2023, staatshoofd, koning Willem-Alexander, erkent dat er een misdaad gepleegd is op een hele emotionele en persoonlijke manier. Ik denk heel echt, waarachtig. Natuurlijk gelijk ook excuses aanbiedt als staatshoofd. En we gaan nu naar verzoening en herstel, heeft hij ook gezegd, die 2 woorden. Dat vind ik heel goed. Heling eigenlijk, verzoening en herstel. En daarnaast, en dat was natuurlijk ook, verwacht je ja of nee, ik weet niet, maar in ieder geval vergiffenis. En dan vergiffenis als Willem-Alexander, als Huis van Oranje, als familie van al die stadhouders en al die koningen voor hem, die dit allemaal hebben aangezien en geen stappen ondernomen hebben, zich verscholen hebben achter wetten. Nou, dat vond ik werkelijk perfect. Het was het belangrijkste van zijn toespraak. Vergiffenis, dat is heel anders dan excuses. Dan ga je in alle nederigheid als mens, zeg je van Shonang Pordonami, vergeef ons, vergiffenis voor wat er gebeurd is. Hoe hebben ze stil kunnen blijven zo lang en niets ondernomen hebben tegen de misdaad die gepleegd is.
Dus is perfect. En wat nu? Wat is de volgende stap? Wat moet er gebeuren om te zorgen dat de erfenis van de slavernij, die op Curaçao nog steeds zichtbaar is, dat die erfenis, dat daar iets positiefs mee gaat gebeuren. Dat Curaçao verder kan in de vaart der volkeren. Dat was ook al de boodschap van de minister-president zaterdag tijdens de bijeenkomst op het Brehonplein. En we vroegen ook aan G.B. Basilio, wat nu? Jongens, en dan gaan we het echt aanpakken voor een nieuwe samenleving waar werkelijke gelijkheid zal zijn. En minder discriminatie en racisme. En ook de achterstanden die er zijn in ons koninkrijk, om die weer in te halen. Want dat is de stap die nu gemaakt moet worden. Daar moet nu aan gewerkt worden. Ja, kijk, toespraken zijn prima en het raakt mensen. En ik heb het ook gezien hoe mensen geklapt hebben en vrolijk waren, blij waren, gehuild hebben in Oosterpark. Mm-hmm. Wij minder, je bent op afstand, maar wel van ja, dit is het. Dus we zijn om de tafel. En wat zijn dan de achterstanden? Hoe kunnen we daarin helpen? Hoe kunnen we daar een handje toesteken? Dus dat vind ik heel goed. Maar dan moeten we ook echt gaan doen nu hoor. Ja. Anders verwatert dit allemaal. Dus echt heel eerlijk, concreet. Dit zijn de achterstanden en die gaan we dus aanpakken. Het is op allerlei gebieden. Het is politiek, ambtelijk. Het is, wat ik net zei, gezondheid. Het heeft te maken met ons onderwijs. Het heeft te maken met de armoede. Ook geestelijke armoede. Mensen die dus echt kennis ontberen. Mm-hmm. Stress dagelijks om te weten hoe de eindjes aan elkaar te knopen. Maar echt heel eerlijk dan en concreet dat aanpakken. En daar hebben deze woorden dan ook tijdens, schieten ze wortels en kunnen we verder. G.B. Basilio, we zullen nog in de toekomst meer van hem horen om te kijken hoe met het verdere traject gaat. Morgen ziet u, als het goed is, ook een interview met staatssecretaris Alexandra van Huffelen. Zij was op 1 juli zowel op Sint Maarten, Saba en Stesia aanwezig bij de herdenking van de afschaffing van de slavernij. Ze heeft op Curaçao gesprekken gevoerd en ze is bezig met een rondreis. We spreken haar maandagmiddag en we hopen u haar dinsdagochtend te kunnen laten zien in Extra Journaal. We hopen sowieso dat u kijkt. Tot die tijd een hele fijne dag. Tot maandag. Tot morgen. Tot ziens. Dag. Het allerbeste.